Oké, we staan hier voor de Tovertunnel. Historisch Delfshaven in Rotterdam. Kom binnen. Ik heb hier een beetje mijn wereld geprobeerd vast te leggen. Van reigers, pauwen, een eentje voor de kleuters en dag- en nachtverlichting. En als je hierheen kijkt, dan zie je een soort van schelpachtig gekleurde vormen van de onderwatersfeer. Daar is nog een dame te zien, een soort zeeanemoon of zo dit. Hier ligt een prins te slapen in turquoise. Je ziet hier die kroon op zijn hoofd. En zijn enorme koptelefoon op. Gaan we door naar de hartjes, de schelpen, de roze harten, de huilers, het spiegeltje. Heerlijk in orange. En hier hebben we de gele muur met allemaal blaadjes, zo'n beetje van lente naar herfst. De palmbomen. Nou, kom dan maar mee. Deze groene dinges is gelijk een soort stiletto-laars. Dus een laars van een boom eigenlijk, een boomlaars. Meer groen wil ik altijd. Nou ja. Hier is een kanarie. Die hoort er echt bij, Hollandse kan het niet. Nou, dit vind ik wel erg mooi. Het is mooi met mijn lila vandaag. Oké, we gaan door. Some flowers for you. Deze muur is heftig, dit stukje. Dus het heeft met blauw te maken, dat wist ik niet, maar oké. Dit was wel een soort magnificent art piece, daar kunnen we even voor stilstaan, want hier ben ik wel erg trots op. Kijk, ook hier die verlichting weer. En hier aan deze muur, Angelina, hè? Little bit. Look alike. Nou, hier hebben we de schans. Hier was vroeger ook een hekje, maar dat is gemold. En je ziet het, gelijk een heel ander gebied. Maar we hebben hier ook wel een tovertunnel. Hij heet hier wel tovertunnel, maar dan in orange. Oké, dan gaan we hier door. Je weet dat een girafje is geboren vorige week. Dus hebben we de print maar een beetje overgenomen met fleur. Dat leek ons wel eigenlijk het mooiste. Boven hebben we hier een panter. Die moet bewaard blijven voor de eeuwigheid. En die gaat door, als je heel goed kijkt. Hier in een olifant. En die eet natuurlijk weer groen. Zo. Nou, sunflowers. Dit is een soort zetel. Meer is een poot. Dan kan je zo je hand inleggen. Daar is een. Hola. En deze vind ik wel erg cool. Mijn graffiti wall. Oké, kom mee, kom mee, kom mee. Caribisch blauw. I love it. I love it. Beetje voor de neighbors nog. Hollands. Er is nog niet opgespoten. Dus dit is gewoon cool nu. We gaan er heel zacht over. Het is wel mooi hè, de zon zo dit.
Wow. En deze is aantrekkelijk voor insecten. Het is een soort palmboomachtig wietblad, whatever. I don't know what it is, but it fits me. En zie je boven al die huizen nog? Kijk. Die mensen kijken er dus dag en nacht op uit. Op zich ook wel aardig. En hier gebeurt echt alles. Je kan met ministers kijken, een beetje voelen en meedoen. Soms aan de vijf junks die nog steeds bestaan. Het is hip-hop, het is cool. Ja, het is, ik ben er erg tevreden mee. Dus hier is de Tovertunnel 2010. 2010. 2010. En hier pissen ze in dit hoekje. Deze. Ja, hadden wij een spiegeltje moeten maken, maar ja, dat hebben we niet gedaan. Dan schoppen ze weer kapot. Oké, okay, nou, dat was de bezichtiging. Ik ga nu maar even...